Nu is de 6 centimeter antenne aan de beurt. Dat is degene die daar het meest links aan de mast gemonteerd is. Want bovenaan zien we de 23 centimeter slot Alford slotantenne. Rechts zien we de slotantenne voor de 13 centimeter band. En links zien we op het zijarmpje voor de 6 centimeter band. Opvallend is dat deze niet met coaxkabel gevoed wordt. Want door de coaxverliezen is de ontvanger maar rechtstreeks in de buis ingebouwd. Hoe dat eruit ziet gaan we nu laten zien. De ontwikkelingen hebben niet stilgestaan rond het ontwerp van een slotantenne. En met name W1GHZ heeft daar veel over gedocumenteerd. En is er een rekensheet, een Excel rekensheet beschikbaar gesteld waarmee het een en ander is uit te rekenen. Zoals bij het eerdere filmpje verteld is hoe hij eigenlijk werkte, hoef ik het nu alleen over de bouwtekening te hebben. En dat is dus een stuk golfpijp wat we hadden, WG14, en die heeft bepaalde afmetingen. En als je dan de frequentie intypt die we hebben gebruikt voor de repeater, 5780 megahertz, 5,78 gigahertz, dan komen deze maten eruit. Zij het dat hier eigenlijk dus de flens bedacht is. En wij hebben hier rechtstreeks de adapter opgemaakt zonder flensen. Dus hij wordt gewoon iets langer en dan maak je meteen eigenlijk de adapter aan. Nou, die adapter stelt niet veel meer dan een connector. In dit geval is een N-connector getekend. Wij hebben een SMA-connector gebruikt, een veel kleinere. En hier dus een proop in. Hier tegenover zit nog een stelschroefje. Dan kan hij daarmee in resonantie gebracht worden. En de onderkant is afgesloten en de bovenkant is afgesloten. Nou, de totale lengte is bijna 50 centimeter. En zoals te zien is, zijn de sleufbreedte is erg klein. 3,91 mm. Dat betekent dus dat het echt met een frees gedaan moet worden. Dat kan je niet meer met een handzaagje en dat soort dingen gaan rommelen. Dit is de slotantenne. Even horizontaal neergelegd. Om te zorgen dat hij in beeld kan. Hele strakke slots. Gemaakt door PA7JB. Die de hele antenne eigenlijk op deze manier heeft gemaakt. Er staan nog wat stiftstrepen op van de oorspronkelijke WG14 golfpijp. En ik zal toch even wat details laten zien. Een beetje schuin van boven gezien ziet hij er dus zo uit. Connector. En de connector is een SMA model met 4 schroefjes. Duidelijk is te zien dat de verf is weggeschuurd om het plaatje ook goed vast te kunnen solderen nadat alles is afgebraamd. En tegenover de SMA connector is dus een andere schroef gemonteerd om dus af te stellen. Heel eigenlijk bleek dat dus niet nodig. Hij is helemaal uitgedraaid op deze manier. We hebben daar nog metingen aan verricht. Ik heb een vel gemaakt met een gradenverdeling daarop. En dit is een draaischijf met een klem. En hier is gewoon een zendertje. Zendt gewoon de hele tijd met deze antenne. Accu'tje erbij. En iets verderop staat dan een schoteltje. De kop, de meetkop, is rechtstreeks aan de belichter gemonteerd. En is hier op de milliwattmeter af te lezen. Het signaal. En dat hebben we daarna in een rekensheet gestopt. In Excel. En daar een keurige grafiek van gemaakt. En daarmee kan je zien wat de versterking is. Hebben we een open waveguide, open stukje golfpijp, hebben we beschouwd als 7 dBi. Dat is heel gebruikelijk. En daaraan hebben we dus eigenlijk vastgesteld dat de gemiddelde versterking van deze antenne 11,3 dBi is op 10 meter afstand. En natuurlijk is er van alles af te dingen aan de manier waarop we het hebben gedaan. Maar we kregen wel een goed idee van het stralingsdiagram. Nou, er is te zien dat hij dus 4 kanten opstraalt met een paar deukjes. Deukjes zijn zo te zien iets van 5 dB.
Maar we hebben daar ook nog bij gedaan een PVC-buis van 50 mm en een PVC-buis van 80 mm die dunwandig is. En daar hebben we dus mee gekeken wat de invloed daarvan is. Nu zie je daar relatief weinig invloed mee. Al moet ik zeggen, die rode die zit wel overal wat meer naar binnen. Maar dat komt ook door de schaal. Die is hier, hebben we het over 10 dB, 20, 10, 0. Gaan we daarentegen naar een andere schaalverdeling. Dus dat je hier echt per dB, hier is het van 17 naar 7 is zo'n stuk. Dan vallen de verschillen veel meer op. Dan valt ook meer op dat deze kanten, dus de kant van de connector en de schroef, dat die daar meer naartoe straalt dan de zijkant. En dat deze dippen, die lijken dan nog ernstiger, maar het zijn natuurlijk dezelfde als net. Maar wel duidelijker te zien dat de PVC-buis met de dikwandig is, dat die de meeste demping geeft. En die van 80 mm die maakt relatief weinig uit. Dus dat zijn we uiteindelijk voor gegaan, voor die 80 mm buis. Daar moest natuurlijk een ontvangertje ingebouwd worden. Dat is een standaard blikje. Hebben we daarvoor genomen. En daar moet dan wat condensators en zo. En de connector moet eraan gezet worden. En zo ziet het geheel eruit met een dop om de onderkant bereikbaar te maken met een connector. En voltage regulator, want het ding werkt op 5 volt. En ja, om de buis op afstand te houden hebben we van die platen gemaakt met de gaatjes erin, dat die niet gaat rammelen in het geheel. Hier zien we de afstelschroef weer met de SMA connector. En zo ziet het er geheel eruit. Dit is de slotantenne met de connector. Er zit een Haagse SMA connector aan met een klein stukje. En dan hebben we hier de ontvanger. En die kan in zijn geheel zo in de buis geschoven worden. Om te zorgen dat hij nog ergens op steunt. Nog een ander stukje PVC buis erin. En het ziet er heel geknutseld uit. Maar het werkt nog steeds. In zo'n PVC buis. Rond 80 keer 1,5. En de connector die is hier dus waterdicht in verwerkt. Dus als deze boutjes losgedraaid zijn, dan kan die gewoon in zijn geheel naar beneden geschoven worden. Aangezien er in het lifthuis geen opening is om een kabel goed doorheen te doen, zijn er een paar sleuven in het voegwerk. Die vormen een soort rooster. Ventilatiekanaaltjes. En daar hebben we dus een platte connector genomen, waar we dus het audio- en videosignaal afgeschermd en de spanning en een meetsignaaltje doorheen kunnen doen. En dan kan het gehele signaal naar de logica unit en later rechtstreeks naar de PIP unit in de latere uitvoering van P6 ATS. Van onderaf is het eindresultaat mooi te zien. Links dus de 6 centimeter buis met daarin de slotantenne en de gehele ontvanger, waar aan de onderkant het kabeltje uitkomt en langs de mast naar beneden loopt. Dit filmpje is gemaakt vanuit Harderwijk door PA3CWS, terwijl ik zelf op de Doornse Kaap een signaal over PI6 ATS heen heb gezet met dit station. En dit zijn dus de ontvangerbeelden in Harderwijk via de repeater. Val je af, dan verschijnt dus even het testbeeld van PI6 ATS. En kom je weer terug, dan verschijnt je beeld ook gewoon weer op deze manier. Dit is wel een behoorlijk vrij zicht. En ga je portabel met een ontvanger op 23 centimeter en een antennetje, in dit geval aan de slagboom gemonteerd, dan kan je natuurlijk ook je eigen signaal terugzien als je dan zendt op 6 centimeter. Dus op die manier kan je experimenten doen met ATV zonder dat er een ander station bij nodig is. Want daar ginds in de verte, daar is dus ergens PI6 ATS. Vond je het leuke filmpjes? Vond je het een interessante video?
geef dan een duimpje of abonneer op het kanaal. En heb je vragen, dan lees ik het graag hieronder.